Hey. Ik heb morgen mijn allereerste afspraak bij de eetstoorniskliniek. Ben je zenuwachtig? Ik weet niet, ik vind het toch wel een beetje spannend. Want ergens ben ik wel een beetje bang dat ik gevoelens en emoties terughaal die ik niet per se terug wil. Een mooie boodschap die je meegeeft voor jouw kijkers is dat, ook al weet je nu niet zeker wat het is en heb je misschien in je hoofd bepaalde red flags, zeg maar, Ja. dat jij liever nu voor jezelf zorgt, zowel mentaal, fysiek, op alle vlakken, dat je het nu liever uitsluit, dat je te veel hulp krijgt dan te weinig. Ja, ik heb vandaag een hele leuke dag gehad. Not. Ik heb de afgelopen paar maanden best wel veel gefilmd en ik heb veel beelden die ik nooit online heb gezet. Als in dat ik met vrienden naar Taco Bell ga, dat ik met Ricky, een diëtist, praat over binge eating disorder en nog veel meer. En dat laat ik in deze video zien, in mijn diary. Ja, dit is fantastisch. Het is nu 6:15 en ik ga nu trainen. En ik heb zoveel energie om 6:15 op te trainen. Ja, of het is heel goed of het is heel slecht. Ik ga even naar dat het goed is. Filmpie, test. Het is vandaag begin maart. En ik begin maart met self-care. Maart is all about self-care, self-love. Ik wil Think and Grow Rich, dat boek wil ik uitlezen. Ik wil een mooi stuk op de piano kunnen spelen, plus de noten. Ik wil dat ik mijn rechterhand sowieso goed kan lezen. Ja, het went wel hoor. En hier ook weer. Bijna. Rustig. Nog echt. Tranquilo. Jouw verhaal, binge eating. Ja, ik ben in 2014 gestart met fitness, nadat ik niet meer kon voetballen door een blessure. En toen dacht ik van oké, als er een moment is dat ik aan mijn lichaam kan werken en zelfvertrouwen kan krijgen, dan ga ik dat nu doen. En toen ben ik in 2015 in een jaar tijd 26 kilo afgevallen. En 12 weken voor het einde van dat traject met een coach was het zo van, ga je een fotoshoot doen, ga je niks doen of ga je een fitnesswedstrijd doen. En ik wist toen eigenlijk al van oké, als ik geen stok achter de deur heb of die stok is niet groot genoeg, dan ga ik terugvallen. Dus ik wist eigenlijk wel, mijn cheat days die lopen uit de hand, weet je wel, jij herkent het wel. Dus toen heb ik gezegd van weet je wel, ik ga gewoon een fitnesswedstrijd doen. Die gedaan en het ging ook gewoon helemaal goed. Maar daarna was het oké, er was geen coaching meer, er was geen doel meer, er was geen traject meer. Dan ben ik in 2 maanden tijd op 20 kilo aangekomen. En toen wilde ik eigenlijk weer stoppen met eten. Na 10 kilo of zo. Dan zei ik van oké, weet je wat, nu is het goed genoeg, want nu ben ik best wel tevreden met mijn shape. En toen kon ik niet stoppen met eten. Ik maar eten en toen dacht ik, als ik nou gewoon weer een nieuw doel stel en weer een fitnesswedstrijd ga doen, dan heb ik weer die motivatie, die wilskracht. En dan komt het wel goed. Dan wil ik weer afvallen. Ja, precies. Want je wilde weer naar beneden, want je had juist eindelijk een shape gehad die je echt chill vond. En toen kreeg ik de hele tijd eetbuien en dan weer 3 dagen bijna niks eten en weer heel veel sporten en dan weer eetbuien. En zo liep dat door en door en door, maandenlang. Ik ben nu aan het lopen naar de stad. Ik heb vandaag helemaal niks gegeten. Zo, dat is helemaal goed. Dus het gaat eigenlijk wel lekker. Ik voel me zo fucking kut. Ik heb zoveel gegeten en mijn buik exploot. Ik heb mijn workout gefinished, dat ik zou zeggen dat ik ging doen vandaag. In de ochtend. Het gaat echt steeds beter. I'm tired. Ik heb vandaag niet heel veel gegeten, maar ik heb een beetje vreemd gegeten. Ik heb niet geluncht. Dat je net ging naar beneden en ik was oh mijn god, ik kan lekker eten, want niemand is beneden en zo moet ik helemaal niet pak eten, weet je wel. Het moet echt niet een priority zijn in mijn leven. En gewoon totaal niet. Ik moet gewoon eten, want mijn lichaam heeft het nodig, maar ik moet er verder gewoon niet iets in zien. En dat is wat ik denk ik vandaag wel
meer in zie. En we gaan er gewoon voor, snap je? We gaan er gewoon echt voor. En toen ben ik naar een psycholoog gegaan. En toen hebben we eigenlijk heel erg gewerkt aan mijn zelfbeeld, want dat was altijd super laag. En toen is dat eigenlijk in ongeveer 2 jaar tijd is het eigenlijk van binge eating disorder naar gezond gegaan. Echt we moeten wel echt oppassen. Well, oké. Die is ook veggie. Ja. Oh, wat is dit enig? Oh my god, het is zoveel dat ik gewoon niet weet wat ik... Oké jongens, op een mooie... Oh, ik wil hem wel gelijk een middagje. Eeuw. Oh, heerlijk. Oh, lekker. Het is wel een taste-test. Ik denk Hij dat is niet heel zoet of zo. Nee, Gewoon maar- normaal. Zijn Thomas en Rui ook bezig met health en fitness? Zo niet, wat zijn hun hobby's? Ja. Maar ik ga elke dag 1 uur wandelen. Oh, wow. Dat is wel iets. Thanks. Wat is dit ook alweer? Hoe heet dat? Kaas. Oh, Charlotte. En Heel veel kaas. Nou, wel lekker. Ik leg dit het is neer. heel lekker. Maar dit is echt kleef. Oh, het is wel heel lekker. Wel 9. Nou, wel lekker. Het is heel lekker. Ja, het is beter dan dat andere kaasding. Het is een beetje pittig. Pittig. Ja, ik vind het pittig. Ja, maar kijk dan. Oh, dit is... Oh, wacht. Ja. Dit is echt top. Oh, zo lekker. Wat is onze eerste indruk van elkaar? Wanneer hebben jullie mij voor het eerst voorbij zien komen? Jullie allebei Heel lang natuurlijk. geleden. Best wel lang geleden. Ja. Wat is jullie eerste indruk? Ik denk gewoon echt de eerste indruk. Oh, gewoon vrolijk, zeg maar. En iedereen met, zeg maar, die met sport bezig was, die heeft het altijd over je. Ja, wat is eigenlijk de aanleiding waarom je denkt dat dat op dit moment weer een goede keuze voor jou is? Nooit een diagnose gekregen. Omdat mijn ouders toen ook niet wilden dat ik naar een eetstoorniskliniek ging. Ze wilden eigenlijk helemaal niet dat ik zo'n stempel kreeg. Dus ik kreeg begeleiding vanuit de care, vanuit de arts. Ik had wel een psycholoog. Om het verhaal kort te maken, ik heb het gevoel dat ik nooit de juiste begeleiding heb gekregen, waardoor ik niet zeker weet of ik het hoofdstuk volledig heb afgesloten. Dus om voor mij dit traject helemaal opnieuw aan te gaan, heb ik het gevoel dat ik mezelf veel beter leer kennen, dat ik 16-jarige Rachel ook veel beter leer kennen en dat ik hierdoor ook andere mensen beter in de toekomst kan helpen. Oké, we zijn aan het shoppen. Ik heb een blazer. Dit wel echt mooi, een beetje koraalrood. Dit is 90 minuten, 20 minuten. Maar dit is maar 1 pot. Yeah. Oh, ik vind het op camera dat hij er nog niet eens zo heel erg uitziet. Yeah. Ik heb gewoon appel en deze 2 reepjes. Ik ben er over 1,5 minuut. Oké, bye. Ik heb vandaag de hele dag geëdit. Ik heb lekker gepicnict en ik heb vandaag echt een lekker dag gehad. Dus ik ben er super blij. Dat zeg ik ook niet elke dag. Heerlijk. Lekker toch? Zit er ook eiwit in en zo? Hey. Tuurlijk. De eiwitrijk allemaal. Ja. Ja? Dan moet je ook oprecht je wel je reactie geven. Ik hoop dat ik deze heel lekker vind. Ja, ik hoop het wel. Dat is wel heel lekker. Echt? Ja, dit is echt lekker. Oké, top. Ja, lekker. Die hebben we nog helemaal niet geprobeerd. Hier zit niet heel veel smaak aan. Nee, hier vind ik Maar dan echt zou geen ik wel... smaak aan. Dan, nou, Vergeleken met dit. Dit is fantastisch. echt? Vruchtenhagel. Eerst deze. Van deze Daarna filmpjes had ik eigenlijk nog gehad. Die. Die is echt de shit. En dat is dus ook waarom het zo lastig is voor mensen om te herkennen. Je krijgt nooit een eetbui, een echte eetbui waar andere mensen bij zijn. Want daar Nee. schaam je je te veel voor. Nee, dat doe je niet. Nee. Wel, je kan wel... Vaak ging ik wel over mijn grens. Ja, En dan zeg je 100%. van... Ik neem gewoon 1 handje chips. En 1 koekje. En dan ga je net over die grens. Het kan echt maar 1 chipje zijn wat dan voor jou Ja. zeg maar de grens is. En dan denk je daar alleen maar over na. En dan zit je gewoon van ik wil meer, ik wil meer. Je bent aan het wachten tot het moment dat je alleen bent Ja. eigenlijk. Ja, Omdat die eigenlijk drang wel. eigenlijk zich alleen maar opbouwt. Maar Ja. dat echt het verschil tussen gewoon veel eten kan ook als je gewoon met familie bent en je hebt het gezellig, toch? Ja. Maar binge is echt naar binnen duwen alsof je leven ervan afhangt of zo. Ja. Dat Je doe kan je niet gewoon waar niet meer andere mensen stoppen. bij zijn. Gewoon echt dat je niet meer kan stoppen. Ik weet niet of jij het had, ik had heel erg dat ik de gedachten van andere mensen ging invullen. Dus als ik dan bijvoorbeeld 2 dagen daarvoor een binge had gehad, dat ik dacht dat andere mensen dat konden zien. Ja, dat dacht ik ook. Dus dan wil je maar liever niet meer afspreken met mensen. Dat was voor mij een reden genoeg om
alles af te zeggen en thuis te blijven. Ja, trainen is het enige wat je kan controleren. Dus je wil zoveel mogelijk trainen, je wil superveel bewegen. Ook al ben je moe, ook al heb je superveel spierpijn, ook al heb je blessures, maakt dat niet uit. Ja. Je moet gewoon trainen, want jij wil je lichaam veranderen. Ja. Er is gewoon niet, in ieder geval in mijn geval, was er niet meer in het leven dan mijn eigen lichaam en mijn fysieke progressie. Dat was het belangrijkste. En ik was dan ook trots op mezelf als ik nog minder dan 1000 calorieën had gegeten. En je weet ook dat dat niet goed is. Tuurlijk, meer dan 1000. Ik wist op een gegeven moment ook wel dat dat niet... Ik heel veel moeite heb met alles. En mijn leven. En ik ben heel erg afgevallen voor modellenwerk. Maar I did it. En ik ben echt kapot. Maar ik heb ze gewoon alle 3 gedaan. Yoga work voor weight loss, full body workout en een ab workout. Ik weet dat het niet gezond is ook, denk ik. Inderdaad gewoon nooit tevreden zijn. En het enige wat je tevreden kan maken is als je goed hebt gegeten, goed hebt gesport. En omdat dat juist jouw main focus is, en alleen dat jou tevreden kan maken, kan dat je ook juist het ongelukkigste maken. Ja, want eigenlijk zeg je tegen jezelf, ik ben pas gelukkig als ik dit bereik. Ja. Maar dan bereik je en dan is het nog niet goed genoeg. Dus je blijft inderdaad in die spiraal zitten van ontevredenheid en ongelukkigheid. Ja, wat voor mij wel heeft geholpen, ik heb natuurlijk wel bij een psycholoog gelopen voor mijn zelfbeeld. Daar wil ik er wel bij zeggen, ik pak niet alle credits naar mezelf. Maar wat ik merk dat in de praktijk heel veel helpt is hobby's zoeken die niks te maken hebben met fitness. Klopt. Ik wil een mooi stuk op de piano kunnen spelen. Oefenen. Een paar keer oefenen hebben. Ja. Een paar keer oefenen hebben. 100%. Maar ik kijk dan niet daar naartoe. Dat vind ik voor dit liedje in principe niet erg. Nee, maar daarom, die noten oefenen moet je nog doen. Dus dat train je vanzelf. Wat ik voor nu belangrijk vind, omdat je al heel veel weet van dit nummer, is dat je gewoon positie gaat staan. Dat je echt gewoon deze positie houdt. En waar ik me in ieder geval heel veel op focus, ook met cliënten, is in de gym zijn voor performance. En ik vind het prima dat je een grotere bil wil, of dat je een grotere borst wil, of biceps of wat dan ook. Maar als jij je alleen maar focust op dat moet groter, dat moet kleiner en ik ben in de gym alleen maar om calorieën te verbranden. Ga eens naar de gym om de sterkste versie van jezelf te worden in plaats van de gespierste of de mooiste versie van jezelf. Dat werkt wel ook heel veel in de praktijk, vind ik. Hier vertelde ik dat fitness mijn allergrootste en eerste stap was naar een gezonde relatie met eten en met mijn lichaam. Want als je wilt performen met krachttraining, dan moet je gewoon voldoende hebben gegeten. En om zo mezelf uit mijn comfortzone te zetten, dat was zo krachtig en zo mooi in mijn herstel. Maar wat uiteindelijk mij echt heeft geholpen, is dat ik de beste versie van mezelf wilde zijn. Niet van een ander, maar van mezelf. Dit deed ik door middel van YouTube. Dit heb ik nooit eerder verteld. Maar toen ik mijn allereerste video online zette, had ik nog problemen met overeten. En maar ondertussen wilde ik ook een voorbeeldfunctie zijn. Ik wilde die persoon zijn die ik in de allereerste video liet zien. Zeg maar, de neiging om over te eten, die was er niet. Waarom zou ik overeten? Ik ga zo als toetje lekker ijs eten. Daar heb ik veel meer zin in. De persoon die ik wilde zijn, die zou ook niet overeten bij avondeten. Dus waarom zou ik het dan doen? En dat hielp dus heel erg. Iedereen heeft natuurlijk zijn eigen struggles. En voor mij was het gezond eten en het überhaupt eten geen struggle meer. Het enige waar ik nog moeite mee had, was het overeten. Nu als tip kan ik meegeven, natuurlijk wees de beste versie van jezelf. Denk ook goed na wat jij zelf wil veranderen en waar jij zelf vooruit in wil gaan. Ik deelde dit dan met YouTube en ik wilde de mensen op YouTube niet teleurstellen. Het waren er niet veel. Dat was mijn eerste video. Weet je, voor de mensen die er ook mee struggelen, weet je, deel jouw beste versie met vrienden en familie. Het is heel makkelijk om excuses te maken tegenover jezelf, maar een stuk lastiger om dat te doen tegenover mensen om je heen. Je laat altijd een mindere kanten zien, maar toch laat je wel een versie van jezelf zien die je wilt laten zien. Ik denk dat je bedoelt te zeggen dat je op YouTube streeft naar die beste versie te zijn en te willen laten zien. Je bent een voorbeeldfunctie, dus je bent ook onbewust een voorbeeldfunctie voor jezelf. Daardoor ben je het ook op de dagen dat je het niet filmt, toch? Ja, klopt. Dat probeer je te zeggen. Ja, eigenlijk wel. Dat ook. Ja, onbewust word je dat inderdaad gewoon. Ja. Ja. Other side.
Hij denkt, shit, roll it. Zeg niet tegen jezelf, oh je moet sporten. Zeg tegen jezelf, oké, waarom moet ik sporten? En als ik heb gesport, wat voel ik dan? En wat wil ik behalen? Dat je er gewoon blijft doorvragen. Blijf gewoon die vragen aan jezelf stellen. En uiteindelijk kom je er wel achter dat je zit van, oké, dit is waarom ik sport. Ja, en dan tijdens het trainen, wat ik ook telkens tegen mezelf zeg is, oké, als ik train, want dat is ook weer heel belangrijk, hè. Je kan wel trainen. Dat is voor mij nu weer, zeg maar, een soort van uitdaging. Als ik train, geef dan ook echt 100%. Want vooral met kickboksen, op een gegeven moment is het zo makkelijk om te stoppen en niet alles te geven. En in plaats dat je goed trapt, dat je gewoon een beetje slap trapt. Omdat je zit van, ik ben moe. Maar ik probeer dan telkens tegen mezelf te zeggen, nee Rach, uurtje knallen. Je kickboxt 3 uurtjes in de week, hè. 4 uurtjes, 3-4 uurtjes in de week. Geef dan ook gewoon gelijk alles, totdat je niet meer kan. Kijk, als ik ga overgeven, dan kan ik niet meer. Vaak kan ik nog door, maar je stopt gewoon. Want je zit van, ik ben echt moe. Maar ga gewoon door. En dat is wat ik tegen mezelf soort zeg. En dat is een soort van, denk ik, mijn geheim. Weet hoe ik me voel als ik heb getraind. En ik denk dat heel veel van jullie dat hebben. En dat gevoel probeer ik elke dag naar mezelf te omschrijven. Van, oké, Rach, je voelt je zo goed. En dan, ik weet niet, dan wil je oprecht ook sporten. Omdat dat gevoel daarna, het is echt een soort van drugs. Het is ook heel gek hoor, want als ik dan heb getraind, dan ben ik ook zo rustig en zo zen. En dan zit ik echt van, ja, ik voel me goed. Maar ja, dat wil ik nog even zeggen. Je houdt van jezelf en dat kan door heel veel mensen, voor heel veel mensen is dat iets goeds. Voor sommige mensen wordt dat zelfs misschien tegenwoordig gezien als arrogant, weet ik veel. Maar zelfliefde is super belangrijk. Als je echt niet van jezelf houdt, of misschien wel totaal niet van jezelf houdt, wil je ook niet goed voor jezelf zorgen. Wat zijn dan zaken die jij mensen wil meegeven om te doen, zodat ze voor zichzelf, beter voor zichzelf zorgen? Ik wil de beste versie van mijzelf zijn in mijn werk, studie en gewoon in Life. Ja, daarbij hoort het kopje gezond eten. Kunnen mijn volgers jou ook benaderen voor begeleiding? Iedereen kan mij sowieso benaderen, mocht je je kunnen vinden in het verhaal in eetbuien of te weinig eten of angst om aan te komen. Ik help sowieso iedereen in DM. Ik wil iedereen beantwoorden en naar iedereen luisteren. Ik dacht altijd dat ik zeg maar het chill vond om alleen te zijn. Wat ergens waar is. Ik vind het heel chill om alleen te zijn in de ochtend. Dat is het ook. En nu zeg maar mijn huisgenootje weg is, zit ik echt een beetje van... Weet je wel, ik ben zo alleen. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call?